Ah, goeie. Mogen we die wel even storen? Sorry? Mogen we die wel even storen? Ja, zeker. We best maar dwaande. Even aan het skaten. Want ook best een skater. Ja, zeker. Ja, al jaren. We staan hier op 12 nou, denk ik. En ja, vrije dag, dus ik dacht mooi waar met me. Ja. En wat doe je dan op een midden hier? Van alles. Beetje trucjes oefenen eigenlijk. Dat is het. Er is niet echt een doel. En waarom doe je het zo graag? Ik denk vooral de vrijheid die het biedt. Er is nergens echt geen regels. Er is nergens een boon. Ik kan gewoon waar mijn zin in hebt. En ja, het kost niks om hier te komen. Ik kan altijd waar wanneer het worst. En dus zoals ik dood ons kofke, hoeveel hier? Sinds mijn zandje, dat is een tredje in Lien ongeveer. En moet je dat dan ik leren toch een soort brokken te maken? Ja, dat is absoluut, absoluut. Ik heb mijn enkels een keer brutsen hier. Dat is wel het ergste wat er is gebeurd, maar ja, zonder vallen komt het nergens eigenlijk. Dat gebeurt. En hoe goed het best? Nou, net heel best. Sommige ben je romantisch die skaten hier nou op deze skatebaan sinds het jaar nij is. Dat is nou zo'n 4 wielen ongeveer, 6 wielen. En die ben een stuk beter dan ik, want ja, wij hebben hier begonnen toen je nog allemaal oud en asfalt weer. Net heel goed vergeleken met sommigen. Maar goed, daar gaat het niet om. En is het ook nog wat een cultuurtje? Ja, hoe bedoel je? Nou ja, de skatecultuur. Ik neem aan, de treft direct wel eens oren. Misschien ook wel onbekend. Ja, zeker, zeker. Het is altijd gezellig hier. Ja, nou net, maar op een goede meetje ben er altijd ja, een verse groep mensen. En ik heb het eigenlijk met iedereen altijd vinden op de skatebaan. Nou, hij is natuurlijk verteld als het skaten kist. Worst je ook even wat zien laten. Nee, dat doen we niet. Dan is het mooi voor jezelf. Ik hou het voor mezelf, ja, klopt. Liever wel. Net op Omroep Friesland.